De CAO voor de sociale werkvoorziening is al rond 2 jaar oud. En de onderhandeling tussen de gemeenten en de vakbonden is al wekenlang stil. Voor de mijnwerkers betekent dat 2 jaar lang geen loonsverhoging. En dat doet zeer. Ze zeggen alles van de economie gaat mooi omhoog. Maar wie van hem er niks van en nu is zijn beurs een rijtje leeg. En ik hou ook 12 keer in de band eigen hoers. En ik zit zo komen dat als het zo droog gaat, kan ik mijn hoers verkopen, mijn auto verkopen. En dan kom ik met de band in één gezinswenning. En als dat nog droog gaat, dan kom ik bij het leger de zeils. Om de zaak weer op gang te krijgen gaan van de morgen bussen onderwijs vanuit Ljouwert, Snits en Drachten. Maar of zo'n protest echt wat uithelt is maar de vraag. Nou ja, als je niks doet, dan weet je zeker dat er niks gebeurt. Ik vind dat we mooi zijn allen wat niet meer goed. Je kan nou net mooi slepen, hè? Dat lukt net. Dus, ik doe wel ken, hè? Maar het grootste pad van de werknemers gaat gewoon op het werk. Vervelend, zo zei het vakboen, maar het zei net dat ze net achter de actie stenen. Maar je moet net vergeten, er zijn een hele hoop mensen die willen graag mee. Maar die zitten om bepaalde beperkingen binnenkapar. Dus ik zeg altijd, maar we zitten hier net met z'n allen voor onze zwetvoeten. En mensen die hebben een lichamelijke, geestelijke of verstandelijke beperking. En er zijn een hoop mensen die kennen gewoon vanwege hun beperking niet mee. Omdat de busreis te lang is of omdat het in Den Haag op Malieveld met die duizenden mensen dat hun gewoon te druk is. In haar acties krijgen de werknemers typen van haar bazen. Ook de leiding van de sociale werkvoorziening zet maar de situatie in de magen. Ja, ik vind het absurd dat na zoveel jaren er nog net een nieuwe CAO is voor de SW. Mensen staan op de nullijn. Als je zegt dat er wel allerlei nieuwe CAO's komen voor de politie, voor de ambtenaren en voor waar dan ook maar. Ja, dan vind ik het eigenlijk onbestaanbaar dat er voor de SW net de mogelijkheid is om een nieuwe CAO uit te sluiten. Als de acties van Joert neert opsmieten, sluit het vakboen nieuwe acties net uit.